never. Een gedicht uit de la. Dag, weinige, doch trouwe volgers van mijn literaire kanaal. Daar ben ik weer. En ja, het was weer een kutdag. En weet je waarom? PSV. Oh, 4-1 onderuit gegaan. Bij LASK Linz. Uit Oostenrijk. Godverdomme zeg. Ja, in de Europa League dan nog wel. Niet eens de Champions League. Nou, waar is toch de tijd, hè, dat we Real Madrid en Bayern München en Lyon alle hoeken van het veld lieten zien? Die tijden zijn heel ver achter ons, vrees ik. Enfin, een aforisme. Blowjob. Wat een raar woord eigenlijk. Want is het dan niet de bedoeling dat er gezogen wordt in plaats van geblazen? Oké, tijd voor een gedicht uit de la. Namelijk eentje uit, jawel mensen, een kunst zonder besef. Enfin, om nog eventjes in te pikken op mijn opmerking over PSV en op mijn aforisme. PSV sukt momenteel gewoon. Ach ja, maar dat houdt me natuurlijk niet tegen om jullie te verblijden met een gedicht uit de oude doos. Een schamp. Met een stapel gedichten en kilo stofgoud klopte ik telkens vrijwel stervend bij haar aan. En maakte ik mezelf kinderlijk blaasjes wijs, voordat ik berooid en alleen achterbleef. Want zelfs als ik op haar eis zou zijn ingegaan en begrip had nagejaagd in de plooien van mijn lege zakken, had haar vergoeding dan ooit uit meer kunnen bestaan dan een schamp? Ach, hoe ik ook trachtte mijn ziel te publiceren door mijn gezicht te wassen in hypocrisie, geen enkel monument wordt immer bewaard, slechts de indruk van het verhaal. Maar wacht eens even, het is nog maar 9:30. Nou, dan kan ik een frietje gaan steken bij mijn lokale frietboer. Ja, ondertussen wordt dat echt een traditie op donderdag, blijkbaar. Niet? En ja, ik ben natuurlijk niet goed gekleed voor de barre temperaturen buiten, dus... Ja, goed zo. Dan heb je niks dikkers. Ja, perfect. Nou, Toedeloe. Of nee, wacht eens even. Ik wil ook nog een mutje. Ja, perfect. Zo kan ik de kou trotseren. Toedeloe.